Roy, je bent vandaag de gast bij Buma NL. Wat heb je vandaag allemaal al bekeken? Heel eerlijk gezegd ben ik nog niet zo heel lang hier. Ik heb een eigen bedrijf die ik helaas niet eerder kon sluiten, dus ik ben er nog maar net. Wat ik heb gezien ziet er allemaal hartstikke mooi uit en ja, het is gewoon hartstikke druk. Wat doet Buma voor mij van Nederlands artiest? Ja, ik zeg altijd, het is een beetje de belasting van de muziek, zeg maar. Hun zorgen dat alles gewoon goed geregeld is en dat wij ook de rechten krijgen waar wij recht op hebben. En ja, die mensen heb je gewoon nodig, zonder kun je niet. Ik heb Met Hart en Ziel, dat is een single die ik een tijd geleden uit heb gebracht. Die heb ik inderdaad deels meegeschreven, samen met een ex-bandlid van Volumia. Hij heet Axel Lindelauf. En dat is inderdaad een tekst die ik grotendeels zelf heb geschreven. Ik wil het in de toekomst ook nog wat meer gaan doen, omdat dan de liedjes iets meer naar jezelf gekleurd worden. Dan krijg ik sowieso veel meer te doen met Buma, ja. Als ik dadelijk uiteindelijk mijn eigen teksten zou gaan schrijven. Wat alleen het probleem is, je schrijft niet zomaar een tekst neer, vind ik. Er moet iets in je opkomen en binnen 10 minuten staat je op papier. En als dat niet het geval is, dan denk ik dat het ja, net niet is, zeg maar. Dus het moet in één keer in je opkomen, het moet op papier staan, daarna puntjes op de i zetten. En dan denk ik dat je een goede tekst hebt. Begin juli is mijn nieuwe single uit te komen, genaamd Je Bent Van Mij. Draait gelukkig ook op TV Oranje, waar ik hartstikke blij mee ben. Ja, de promotie gaat redelijk. Hij wordt redelijk goed opgenomen bij de radiostations en dus ook op televisie. Het liedje heb ik niet zelf geschreven, het is geschreven door Kees Tel. En ook de productie is gemaakt door Kees Tel. En ja goed, ik ben nog hartstikke blij met het liedje. Het is ook een liedje wat redelijk makkelijke tekst heeft. Dus je hoort 1 keer het refrein en de tweede keer zingt iedereen het mee. In eigen beheer is het vrij moeilijk om liedje na liedje uit te brengen. Dus we willen eerst even kijken wat we nog eruit kunnen persen met de nieuwste single Je Bent Van Mij. Er liggen natuurlijk wel plannen. We zitten al helemaal na te denken van nou, wat wordt het volgende liedje en wat voor stijl gaan we dit doen. Wellicht de tekst. Want ik kan wel een puntje van sluier oplichten. Ik wil eigenlijk niet weer over liefde zingen. Dat gebeurt namelijk heel veel. Maar ik ben voor mezelf nog echt na aan het denken wat ik nu met de tekst kan gaan doen. Dus om het een keer niet over liefde te laten gaan. Maar misschien een onderwerp wat in de wereld gaande is of iets dergelijks.